Er is in België een tekort aan reumatologen, waardoor een hele grote groep van patiënten lange wachttijden moet doorlopen voor ze geholpen kunnen worden. Vandaar dat in de reumatologie massaal wordt ingezet op innovatie. Als resultaat zullen we de algoritmes die ontwikkeld zijn beschikbaar stellen voor de patiënt en zijn zorgverleners. De patiënt kan via sensordata gegevens verzamelen bij hem thuis en deze doorsturen naar het ziekenhuis, waarbij de zorgverlener dan de behandeling kan aanpassen indien het nodig is.